Saludos, ¿qué tal? Bom-vindo un día más cerca Goriaca. Contento di saco botameta junto conosco. Dr. Anders Isaura Carrillo, nasce na Corsou e entre su di 4 e 10 anni, su maior nanda bi Holanda con pa biba e studia. Después de una temporada, nanda vuelve regresar a Corsou y después Isaura ta vuelve a Holanda para continuar con su estudio y con sus 26 años. Isaura acaba su VWO e tiene su diploma di, entre otros, Bachelor of Science in International Betrekkingen en Organisaties e tiene un Master of Science in Internationale Betrekkingen e Diplomatie. E tiene un Master of Arts in Global Conflict in Modern Era e attualmente trabaja como beleidsmedewerker para Partido DENK den Tweede Kamer, este Parlamento holandés. El partido ya mencionó a mira que Isaura tiene talento y potencial y no hay duda mesura para ofrecer para participar arriba en la lista como número 6 para la próxima elección aquí en Holanda. Guarda para like e share nos vídeos e guarda subscribe na nos YouTube channel. Maar naast in Corsou, maar bij Holanda kom je 4 jaar, maar bij Corsou daar kom je 10 jaar. Maar ik ga bij basisschool naar Marnix College. Anto mi mama decidi pa começar minha middelbare school na Holanda back. Kom je 16 jaar, maar bij Corsou, anto acaba minha middelbare school na Marnix College. Después va volver bij Holanda back. Sim, para estudar, mas decidi para estudar internationale betrekkingen en organisaties na a Universidade de Leiden. Anto depois mais um master in Antwerpen, internationale betrekkingen en diplomatie, com specialisme in internationale veiligheid. Maar bin Corsou backpass, um stage na EFTAC, e zit a Fairtrade Authority Curaçao. Passei zona, anto mas decidi viajar de 2 master. In Global Studies na Universidade de Leiden. Ibo atraha na UNICEF Holanda como projectofficier para Team Caribe. UNICEF Nederland ja het trabalho de binnenlandse zaken para ajudar com het beleid die moet je naar bijzondere gemeentes. Dus hier zijn mijn kinderrechten, bewustzijn en dat soort dingen. Ja. Dus best maar als die een projectofficier para UNICEF Kinderrechten Filmfestival. Dus veel landen maar coördineren het filmfestival. Ik heb 6 coördinatoren bij Island, dus in het Koninkrijk. Aantal maanden hoop je lobbystrategie bij een lobbystrategie die UNICEF. Dus echt een lobbystrategie die Team Caribe mis. Awoki botin un poco luna que bota trabajando como beleidsmedewerker para Partido DENK. Pero bot trabalho actual ta bota atender e dossier de justitie, veiligheid, integratie e discriminatie. Que bot trabalho ta insera, precies? Eigenlijk niet als die voor een speech na ik Kamerleden tapap ja, denk cirkel debat na. Dus voor exempel toen aan het debat die buitenlandse zaken, aan de speech niet mis als want de emoties tambe. Ze hebben te maken met het debat over Suriname, het debat die Farid Assekan over die politiegegevens, etnisch profileren. Niet als Anita se onderzoek, en dan waar Kiko denk voor hinta denje. Nang ta contento kubo pa so nanga pedibo na mirabo potencial pa bay ribalista. Ora kun nanga bin puntrabu, como sentivo? Que ba pensa? Orgulloso, pero mi tengo un tiki no miedo, pero ya, mi 26 años, bastante jong. A mi saco mi ting a mi edad, mi ting basta ervaren y kennis también. No solamente diba politiek local, pero vooral internacional. Ting un specialisme in geopolitiek in Latijns-Amerika en Caribe también. Dus nanga bisa mi eigenlijk saya prome compensation meneer dingen sollicitatiegesprek na bisa mi toen aan mira meneer een toekomstige volksvertegenwoordiger. Is zeker mijn toen aan tamira mijn capaciteit en dingen trabajo mis. Maar ja, spannend, heel spannend. Que soorto de partij denkt dat? Ik keer que denk awaki dat is unieke partij die echt para een inclusieve samenleving. Kiko ta een inclusieve samenleving. Een samenleving waarbij iedereen ongeacht huiskleur, religie, afkomst, geaardheid, seksen gelijk maakt op dezelfde dingen, dus gelijke kansen heeft. Anto een beleidsmedewerker, mi porari para in verdad denkt para
ese ando hopi partido nang tabisa kuya, nang tegen discriminatie, tegen racisme. Ze willen op bepaalde dingen zitten, maar het is best wat er waar naar moties of wat er waar komt naar dan bota riba nos moties mis of moties die otro partido lang. De bota riba raku hopi di nang tabasta res, of hopi di nang nota echt bang in maar hopi di nang ting discriminerende factoren. Heel vaak zijn het partijen waar wij zelf op stemmen, ook de gemeenschap in Nederland. Aboy distintivo discriminar aqui na Holanda? Sim, vooral meneer studenten zie. Maar ten de hoop je, je komt uit Curaçao, hoe is je Nederlands zo goed? Of, je Curaçao die komen nog die jou. Babi, wat denk je Oost? Wat is het ja echt? Sim, dus basta bien, sim. Estava belemmering para trabalhar trabalho, elas trabalham dentro do estúdio, basintivo na dado momento chiquito, ora com nanga esse tipo de remarque não é? Mijn estudiantes, sim, pues mitad é o único de que da crescem, quase estudiantes que tem, mas color preto, of também de isla não. Dus wat assim, tipo, beetje ongemakkelijk zien. Maar ja, ik leer makkelijk, ik heb een grote mond, ik praat altijd. Dus dat was best wel makkelijk om me daarin te manipuleren. Pero también in mijn omgeving zie ik hoe, dat ik een van de weinigen ben die het heeft gehaald op een manier. En dat ik een van de weinigen ben die doorzettingsvermogen heeft en ook door mijn opleidingsniveau een bepaalde problemen niet heb. Ora maar decidi para echt solicitar después foi o projeto de iniciar acaba, maar echt sim que me está pensa me me tenho bisa arriba mi CV como Nancy na Curaçao. Of me tenho pôr arriba mi CV como Nancy na Curaçao, me tenho pôr arriba mi CV, mi foto, botar dúvida. Botar querer. Sim, botar dúvida. Então botar pensa assim, mas nang trabalho tu mami, me saco me tão helemaal met preto, dus me kans na nieuwe arbeidsmarkt, maar een tikje mas chiqui, e pensamento é mes talaga dura de minhas capacidades. Pero baseado dor, ba puxa e mira onde vai chegar. Dus bota exemplo. Sim. Que como você vai campanhar pe? Que diferença há por assim como Judy Curaçao representando e outro gente não habla papiamento dendeng. Uma papi que basta estudante não avisar que não te apreciar que não mira koninkrijk estudante universal que da den politieke arena. Então não avisar também que não te querer que mim por direita com holandês não tá waarnos. É vooroordeel que não tem que arriba em Curaçao, pero nos jovens não tá, nos estudantes nos comunidade na Holanda. Então, ik denk ook dat het voor heel veel Nederlanders een voorbeeld is van ze doen het beter dan we denken. En vooral, ik denk ook dat het merkwaardig is dat iemand uit Curaçao, die uit Curaçao is gekomen studeren hier, op 26-jarige leeftijd nu al zo snel een rol kan spelen in de politieke arena. Esse está pone pressão riba bo? Sim, pero pressão positiva. Condenk me esta mira bo pensamento nang, ideal lang ko aboting, meta nang ko boke logra. Maar support me denk mijn idealen. Het zijn ook hun idealen. En ik weet nog het eerste gesprek wat we hadden, dat ze stil waren. Ik zat echt in een meeting van ongeveer 15 bijna mannen. Ja, man en 1 vrouw. Dus de hele partij was erbij. Ook een aantal mensen van het bestuur. En ik heb echt 15 minuten gesproken over mijn idealen, waar ik voor sta, wat ik wil bereiken. Niet alleen maar voor mijn gemeenschap en voor studenten en voor jongeren, maar van alle Afro-Nederlanders in Nederland. En ook mensen die een ander geluid willen horen. En ik zag ze toen echt staren. En ze zeiden van, weet je wat, hun hadden zelf niet verwacht dat ik zoveel in mijn mars had, dat ik zo bewust was over en zoveel wist over niet alleen de wereld, maar ook Nederland en Nederlands politiek.
En ook vooral de koninkrijksrelaties. Hè? Ik heb heel veel affiniteit met koninkrijksrelaties en ik heb daar ook mijn mening over. Maar dat is niet alleen maar gebaseerd op mijn emoties, maar ook gewoon gebaseerd op het dossier zelf. Tá bom conhecer que o DENC estava tendo de colocar de partido Silvana Simons, que não abaina muito bom, de muito bom esfera voor die partido. Agora vou mirar uma coisa assim, tá querer esse passa com a também? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat daar sowieso wat anders aan de hand was. Ik denk dat Silvana Simons uiteindelijk toch heeft gekozen voor haar eigen partij. En dat snap ik ook. Dus ze was ook wat ouder, had veel meer bekendheid. En ik moedig het ook aan hè, dat er nog een partij is die staat voor een inclusieve maatschappij. En dat ook pusht en bepaalde agendapunten ook pusht. Alleen ik denk dat Silvana Simons een hele andere tak representeert. En vooral een oudere tak representeert. En ik voel me heel thuis bij, denk ik. Niet alleen als kandidaat Kamerlid, maar ook echt als beleidsmedewerker. Mm-hmm. En als beleidsmedewerker heb ik echt kunnen zien dat de Kamerleden zich ook echt voor iedereen inzetten. Dus ook voor ons. En dat ze me nu al zeggen van ja, als jij de Kamer inkomt, tuurlijk ga je koninkrijksrelaties doen en deelnemen in de IPCO en buitenlandse zaken doen, want dat zijn jouw dossiers. Tá bom conhecer que o mundo de política é mundo um pouco complicado. O DENC saca tanto voto não, tem a possibilidade que a bota vai den Kamer? Sim, se Mihaya me voorbij de Kamer sowieso, want ik vooral voor voorkeurstemmen. Dus si Mihaya, moet ik keren, dus 8.000 awaki, dus 8.000 voten, me poder de Tweede Kamer. En ik denk dat het sowieso moet lukken. De Antilliaanse gemeenschap, de Curaçaose gemeenschap, hè, naast de andere eilanden, we zijn er al met 200.000. Dus ik heb daar maar een heel klein percentage van nodig en ik hoop dat iedereen mij ondersteunt. En daarnaast kan ik ook een aanspraak maken op de jongeren, de studenten, ook van kleur, die mij ook ondersteunen. Dus 18.000 moet makkelijk zijn. Último dia na nostra mira encuesta nang riba partido nang den kunta masha bom para den encuesta nang. Ik denk dat dat sowieso te maken heeft met het feit dat de Nederlandse peilingen niet echt in kunnen schatten waar kleinere partijen staan. Ook omdat ze geen zicht hebben op de achterban. Je ziet hetzelfde bij Bijeen en je ziet hetzelfde altijd bij DENK. Dus daarom doen we onze interne peilingen en onze eigen peilingen wijzen dat we op 4 à 5 zetels staan. Michela Gabo invita gente nang Cotamirabo, Coutinho vai votar aqui na Holanda. Also, Abota vai representar-nos den Tweede Kamer. Echt tempo para nos votar, para nos meter para nos tinghen nang den politieke arena di Holanda. Vota para mim, anto nos por ting representatie in Tweede Kamer di Holanda. Isaura Carrillo, em todo ingrediente para poder representar-nos e fazer bom trabalho den política de Holanda. Cheque número 6, ribalista de DENK. Contento com a Abo também estava junto com nós, sabe? Me quer desejar para turcos bom e me quer contar Cuba para um próximo episódio. Corta para o like, share e subscribe no nosso YouTube channel. Tchau!